Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज के खुतबे के लिए भी मैं पेशगोई मुस्लिम औरत के हवाले से कोई मौजू सोच रहा था. Ik was naar aanleiding van voorspelling van Moslim Maud voor een onderwerp aan het zoeken voor deze vrijdagpreek, dat ik dacht dat we normaal gesproken de voorspelling van Moslim Maud voordragen en daar kort uitleg over geven en de voorvallen en de bewijzen daarvan vermelden. Dat Allah Ta'ala als Moslim Maud ongekend veel kennis, begaafdheid en wijsheid heeft verstrekt. Dat heeft veel vlakken. Zelfs de geschriften en de toespraken voor het kalifaatschap zijn vol van schatten van de kennis. De boeken, geschriften, toespraken en artikels van het Moslim Maud zijn bijeengebracht tot een reeks van boeken waarvan al 23 delen zijn gepubliceerd, genaamd Anwarul Ulum. En ieder van deze delen bestaat uit meer dan 600 pagina's. En deze publicaties zijn nog niet gecompleteerd. Dit zal nog doorgaan, dus dat er nog meer delen gaan komen. Zo zijn de vrijdagpreken. En hiervan zijn ook 24 delen al gepubliceerd, waarvan ieder deel meer dan 600 pagina's bestaat. Tot nu toe zijn de vrijdagpreken van tot 1943 gepubliceerd en de rest volgt nog. Fazle Umar Foundation die was gesticht om de werken en de literatuur van Hazrat Moslim Maud te publiceren, is momenteel bezig ook om het te vertalen in verschillende landen, in verschillende talen. En de Engelse vertaling van sommige boeken zal waarschijnlijk snel beschikbaar zijn en van sommige zijn al aanwezig. En zo zal het ook met andere talen volgen. In Arabisch zijn sommige vertalingen ook gedaan en ook gepubliceerd. Ik denk dat het meeste werk op dit vlak is gedaan in Arabisch naar Urdu. De studenten van de jamia's in verschillende landen zijn ook bezig om de vertalingen van deze werken te doen. Het afstudeerproject om Shahid graad af te ronden bestaat ook uit het vertalen van deze literatuur van het Moslim Maud. In ieder geval, het is een schat die het Moslim Maud tijdens zijn leven en 52-jarige kalifaatschap aan zijn jamaat heeft toegekend.
Maar de publicatie van deze literatuur vindt slechts in een aantal duizenden plaats. En degene die het kopen, daarvan zou ook een heel klein aantal zijn die dat woord bij woord leest. En dan heb je nog de non-Mubayyin, die daar ook behoefte aan hebben en waarvoor het niet in hun taal is vertaald. En degene wat beschikbaar is in hele kleine aantallen beschikbaar, zoals heb ik eerder aangegeven. Daarom zijn de non-Mubayyin en de nieuwe generatie helemaal niet bekend met de literatuur van het Muslim Maud. En ze hebben ook geen idee van ongekend veel kennis die het Muslim Maud bezat. Huzur zegt verder, zelfs de mensen van mijn leeftijd en nog een aantal jaar ouder, zouden ook geen idee hebben op welke manier als het Geliefde Masih II, het Muslim Maud, mensen toesprak en wat zijn stijl van preken was. Alleen als wij deze collecties en schatten zelf doorlezen, kunnen we een idee krijgen van de kennis van het Muslim Maud en de verborgen en zichtbare kennis die het Muslim Maud bezet, zoals voorspeld in de voorspelling van Muslim Maud. En hiermee ook onze kennis vergroten. Tijdens het kalifaatschap van het Muslim Maud waren geen audio-video voorzieningen voorhand en in de laatste jaren van zijn kalifaatschap werd op cassetteband zijn vrijdagpreken en dergelijke opgenomen, maar met loop van tijd is de geluidskwaliteit daarvan is ook zeer achteruit gegaan. En die opgenomen geluid representeert niet de grandioze spreekstijl van het Muslim Maud. In ieder geval de toespraken en geschriften en vrijdagpreken van het Muslim Maud zijn in geschreven vorm aanwezig. En hoe zegt, zoals ik net verteld heb, in die tijd werden de khutba's en de toespraken van het Muslim Maud geschreven door daarvoor aangestelde mensen. En we zien in de geschriften dat niet altijd is alles opgeschreven en soms mist men een deel van wat zinnetjes. In ieder geval, vandaag dacht ik om in plaats van iets over de voorspelling van het Muslim Maud iets te vertellen, een vrijdagpreek van het Muslim Maud in het kort aan jullie voor te leggen. En de vrijdagpreek die ik heb gekozen gaat over de wijzen van gebed doen en het sterke geloof hebben in Allah Ta'ala en het geloof hebben dat hetgeen wat Allah Ta'ala wil, dat is degene wat er ook daadwerkelijk gebeurt. Dit onderwerp heb ik gekozen omdat we zelfs vandaag de dag de wonderen van Allah Ta'ala willen zien, dat we dit onderwerp heel goed daar de kennis van moeten nemen. Deze vrijdagpreek is van 10 april 1942. Als het Muslim Maud begint met ik heb regelmatig jullie gewezen voor aandacht voor gebeden. En momenteel de brieven die ik van de Jamaat-leden krijg, daaruit blijkt dat in een grote deel van de Jamaat aandacht is voor gebeden. Maar een deel van de Jamaat bezig is met gebeden, dat is niet genoeg totdat de hele Jamaat hiermee bezig is. En Huzur zegt, vandaag de dag nog is het dezelfde situatie, dat ondanks mijn herhaaldelijk te wijzen op
op gebeden. De aandacht dat ervoor moet zijn, is niet aanwezig onder de mensen van de Jamaat. In ieder geval, het moslimhoud gaat verder. Hij zegt, de denkwijze van de mannen, vrouwen en kinderen dient te worden veranderd en gewijzigd voor gebeden. En deze denkwijze dient zodanig te worden veranderd dat als eerste het geloof in dua en Allah Ta'ala moet worden gewekt. Degene die zonder geloof in het gebed doet, zijn gebed wordt niet verhoord bij Allah Ta'ala. Het kan een keer gebeuren dat iemand die geen geloof heeft in gebed, dat zijn gebed verhoord wordt. Maar dat is alleen als voorbeeld om hem geloof te laten krijgen in het gebed. Maar als wet geldt dat degene die geloof heeft in gebeden, dat zijn gebed verhoord wordt. Dus in de heilige Koran Allah Ta'ala zegt, Amma yustajibul mustarra iza da'a. Dat wie luistert naar het gebed van Mustar. En dan zegt, Allah is degene die luistert. En Mustar in Arabisch betekent dat iemand ergens naartoe brengt door alle vier de zijdes hem in die richting te duwen. Dus degene die aan alle vier de zijdes een doodlopende weg ziet en naar één richting toe gedwongen wordt. Dus degene die aan alle vier de zijdes vuur ziet. Dus als hij naar rechts kijkt, ziet hij vuur. Aan zijn linkerkant ziet hij vuur. Aan de achterkant ziet hij vuur. Beneden ziet hij vuur. Boven ziet hij vuur. Dus de enige richting waar hij naartoe kan, dat is naar Allah Ta'ala. Dus hij ziet overal vuur, behalve in één richting. Zo kun je begrijpen dat in Mustar is het aanwezig zijn van het geloof is zeer essentieel. Dus Mustar betekent niet alleen dat iemand onrust in zich heeft, want door onrust gaat hij maar een kant op en zonder het geloof dat hij daar in die richting vrede zou vinden. En soms gaan mensen met onrust naar een kant op waar juist gevaar aanwezig is. Dus in de toestand dat men aan alle zijdes vuur ziet, dat iemand aan alle zijdes vuur ziet en aan één zijde de vrede en rust vindt. En dat is de toestand waarin een gebed verhoord wordt. Hij is zeker van het feit en heeft sterk geloof in dat behalve Allah Ta'ala is er geen plek of geen plaats van vrede voor hem. Dit is de toestand van Mustar die profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft beschreven in volgende woorden. La maljaha wa la manjaha minka illa ilayh. Dat o God, la maljaha wa la manjaha minka. Dat jouw bestraffingen en problemen afkomstig van jou, is er geen plek voor toevlucht, geen plek voor vrees, behalve dat ik mijn ogen dicht doe en naar jou toe kom. Dus la malja'a wa la manja'a, dit is de toestand. En Allah Ta'ala in de heilige Koran zegt, Amman yujibul mustarra iza da'a. Dat vertel wie luistert naar de Mustar. Dus Mustar betekent het gebed van degene die behalve Allah Ta'ala niemand malja wa ma'awa beschouwt. En niemand behalve Allah Ta'ala malja wa manja accepteert. En deze vers, Amma yujibul mustarra iza da'a, wijst eigenlijk naar de toestand van Mustar.
Na het uitleggen van de betekenis van het woord muster is het moslimhout verder gegaan om hier voorbeelden en voorvallen over te vertellen. Zo je zegt, iedere toespraak van het moslimhout was vol met voorvallen en voorbeelden. Sommige mensen in de wereld zijn muster en Allah Ta'ala is eigenlijk de kuur of de oplossing voor iedere muster. Maar onder de door Allah Ta'ala gegeven beloning kan een gegeven andere persoon deze toestand van istiraar veranderen. Bijvoorbeeld als een arme persoon waarvan de kleren zo versleten zijn dat daar gaten in zitten. Hij begrijpt niet waar hij nieuwe kleren vandaan moet halen. En een rijke man die kan een Sikh zijn of een Hindoe of een Parsi of een atheïst. Die laat kleren voor hem maken. Zo zegt, ik maak de khutbah van het moslimhout iets korter, omdat het heel lang is en in deze tijd niet zou passen. En dan gaat het zo verder dat in dit geval als een rijke man kleren laat maken of deze toestand van istiraar van iemand verhelpt, iemand met een volledige geloof in Allah Ta'ala, die zou denken dat Allah Ta'ala in de hart van die rijke man het heeft ingeplant, dat hij kleren voor hem moest maken, maar een andere persoon kan ook daarvan afwijken, die geen sterk geloof heeft. Maar als dezelfde persoon ziek wordt en zo ziek dat hij niet kan eten, drinken, lopen en een zeer armzalige toestand in zijn bed ligt, in een zieke toestand, dan kan de rijke man hem niet meer helpen. Dan is een zachtaardige en menslievend dokter de oplossing. Hij kan hem helpen zonder enige kosten in rekening te brengen. In een ander geval, als voorbeeld, als dezelfde persoon een rechtszaak tegen hem gespannen wordt, ten onrechte, door een vijandigheid of iets dergelijks, en dat hij geen geld heeft om voor een advocaat te kunnen betalen en van die zaak af te komen. In zo'n toestand van istiraar kan een vrede of een zachtaardig en een menslievend advocaat hem helpen door voor hem de zaak te behandelen en geen kosten in rekening te brengen. Hierbij is aangetoond dat in verschillende toestanden van istiraar wordt de muster geholpen door verschillende personen, maar Allah Ta'ala die in alle soorten istiraar is hij degene die zijn dienaar helpt en uit deze toestand naar buiten brengt. Allah Ta'ala is degene die alle soorten istiraar verhelpt. Er zijn duizenden toestanden van istiraar waarin een muster zich kan bevinden. En in vele gevallen is zelfs een koning niet de oplossing. Stel dat iemand heel ziek is, de schatten van de koning zijn van geen waarde voor hem. De soldaten van de koning kunnen hem niet helpen. De nabijheid van de koning kan hem ook niet helpen. De enige die hem uit het probleem kan helpen is Allah Ta'ala, die
alle problemen kan oplossen. Als iemand door een jungle loopt en een leeuw of een tijger hem aanvalt, ook al is het de zoon van de koning, kan de koning er niks aan doen, hem niet uit het probleem helpen. In zo'n geval is alleen Allah Ta'ala die hem kan helpen en geen ander mens. Dus totdat men niet zich realiseert dat in alle gevallen van istiraar Allah Ta'ala is degene die hem kan helpen, kan hij geen muster worden genoemd. Dit is de tijd waarin Pakistan en India één land waren als India en dat werd geregeerd door de Britten. En Huzur zegt, Muslim Maud zegt hierover, onder de regering van de Britten wonen vele lafaarde volken in dit land. Maar de Britten hebben hun niet dapper kunnen maken. Het enige wat ze hebben gezegd is, neem hun niet op in je leger. Dus in plaats van dat ze voor hun ontwikkeling zouden werken, hebben ze hun in dit gat laten liggen. Maar kijk naar Allah Ta'ala, door met hem te verbonden te blijven, de grote lafaarden worden heel dapper en ongeorganiseerde volken worden zo georganiseerd. De volken die door Allah Ta'ala ontwikkeling doormaken, een drastische verandering vindt plaats. Hun harten maken zulke wijzigingen door en hun zwakheden verdwijnen en hun lafaardschap verandert in dapperheid. En ze krijgen zulke krachten dat de wereld zich ervan wondert en wordt stil van verwondering. Kijk naar de moslims. Arab was een land waarvan de burgers niet onder één koning wilden blijven en niet één systeem wilden volgen. Maar de leiders van de stammen die wenden advies en raad in bij hun stam en gingen dat doorvoeren. En iedere stam ging zelfstandig te werk. Maar ze waren niet eens zo groot als de kleinste staat vandaag de dag. Een stam bestond uit 1000 mensen, een andere uit 2000 en een andere bijvoorbeeld uit 3000. En Mekka had een totale bevolking van 10 tot 15.000. Daarin waren veel stammen. Ze hadden geen systeem van financiën. Ze hadden geen instantie die leger zou onderhouden. Dus het was een volk zonder enige organisatie. In zo'n situatie heeft Allah Ta'ala profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam daar aangesteld als profeet. En er was een heel klein aantal die u had geaccepteerd. Volgens de onderzoekers zijn in Mekka, dus tot de migratie naar Medina, zijn nagenoeg 100 mensen die u hadden geaccepteerd en u als profeet hadden aanvaard. Op wereldlijke vlak waren deze mensen zeer zwak. En van die zwakke mensen, juist de zwakkeren meestal, hadden profeet Mohammed sallam geaccepteerd. Maar nadat zij de islam hadden geaccepteerd, heeft Allah Ta'ala zo'n dapperheid in hun gevuld. En ongeorganiseerde bende veranderde in een zeer georganiseerd geheel. Deze mensen volgden niemand en luisterden naar niemand. Zo haalt dan
anekdote uit Arabische literatuur dat Amr bin Hind was een koning die had een regering opgericht in de buurt van Syrië en Irak. En dacht daarmee zo groot te zijn dat hij dacht dat hele Arab naar hem zou luisteren. Een dag zei hij in zijn paleis tegen de mensen, tegen de aanwezigen van: is er iemand in Arab die zou weigeren om mij te gehoorzamen? Ze zeiden: een persoon, Amr bin Kulsum, hij is de leider van zijn stam. Volgens ons is hij degene die u niet zou gehoorzamen. Dus de koning dacht: laat ik het verifiëren. Dus hij heeft Amr bin Kulsum een brief gestuurd en hem uitgenodigd. Dus hij kwam met een aantal mensen van zijn stam naar de koning. De koning was op dat moment ergens buiten zijn paleis aan het kamperen. Dus hij kwam daar naartoe en heeft ook zijn tenten opgesteld en daar gaan verblijven. De koning had hem geschreven dat hij zijn moeder en andere familieleden mee moest nemen. Dus hij had zijn moeder ook meegenomen. De koning zei tegen zijn moeder van probeer een opdracht te geven dat de moeder van Amr bin Kulsum iets voor jou doet om te kijken hoe deze mensen reageren. Dus toen ze gingen eten, ging de moeder van Amr bin Hind, de koning, zelf eten brengen en zowel zijn zoon als de gasten was ze aan het dienen op dat moment. Dus op dat moment, als de moeder van Amr bin Kulsum, de moeder van de koning, ergens mee zou helpen, zou dat geen probleem moeten zijn. Want als de moeder van de koning aan het werk is, is het geen probleem om daarmee te helpen. Maar wat gebeurt er dan? En hierbij heeft de moeder van de koning, de moeder van Amr bin Kulsum gevraagd om een pan naar haar te geven. Hierop ging ze staan en heeft ze hardop tegen haar zoon geroepen: O Amr bin Kulsum, het eer van je moeder is op proef gesteld. Hierop ging Amr bin Kulsum gelijk opstaan zonder te vragen wat er aan de hand is. En er hing dus het zwaard van de koning. Een stukje verder heeft hij gelijk die opgepakt en de koning vermoord. En zijn mensen opgeroepen om alle waardevolle spullen van de koning aan te vallen en mee te nemen. Dus Arabische mensen konden niemand gehoorzamen. En dan zien wij hoe door het volgen van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam hun harten waren veranderd. En het was dezelfde Arabische volk waarvan een verstandige, geleerde persoon, Hazrat Abdullah bin Mas'ud, die moslim was geworden, onderweg was naar de moskee waar profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam aan het preken was. En hij was zo dichtbij de moskee dat hij de stem van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam kon horen. En tijdens het preken heeft profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam gezegd: ga zitten. Dus hij was nog op straat en aan het lopen naar de moskee. Hij is gelijk daar gaan zitten. Dus dit is het niveau van de verandering van hoe uit een zeer ongehoorzaamheid men naar zo'n gehoorzaamheid toe verandert. En ging hij zittend huppelen naar de moskee als kinderen. En iemand die langsliep en zag hem zittend lopen, zei tegen hem: wat doe je voor iets raars dat je zittend aan het lopen bent? Hij zei: ik heb
Mohammed Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gehoord dat ik moest gaan zitten. En ik dacht, wie weet ga ik dood voordat ik een moskee bereik. Dus mijn dood zal mij... ik zal mijn dood hebben in ongehoorzaamheid van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. En dat wou ik niet. Vergelijk nou deze anekdote met de anekdote van Amr bin Hind. En vergelijk het verschil tussen de gehoorzaamheid en ongehoorzaamheid. Het is een compleet andere wereld, terwijl de twee voorvallen zijn uit dezelfde Arabische wereld. En de Sahaba, de metgezellen van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, die waren zo gehoorzaam aan de profeet, dat ze zich daarin gek hadden gemaakt. En ze waren zo bewust van het feit dat het gehoorzamen van de profeet, gehoorzamen van Allah Ta'ala is, feitelijk. Verder schrijft het Muslim Maud dat de mensen van Medina werden beschouwd als minderwaardig in de Arabische wereld, omdat zij landbouwtelers waren. Ze waren wel rijk, maar ze waren landbouwtelers en dat was een beroep wat in de Arabische wereld als minderwaardig werd beschouwd. Arabische mensen waren trots op het feit hoeveel paarden ze hadden, hoeveel kamelen ze hadden en hoe sterk ze waren in het inbreken. Maar de mensen van Medina waren simpel landbouwtelers. Ze gingen niet inbreken, ze hadden niet veel paarden en kamelen, want als ze hadden, hoe zouden ze onderhouden? Dus ze werden als minderwaardig beschouwd in de ogen van andere Arabieren. En ze waren geen goede strijders. Dus de mensen die landbouwtelers zijn en niet bezig zijn met paarden en met strijden, ze zijn geen goede soldaten ook. Maar kijk naar de situatie van deze mensen van Medina, nadat zij profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam hebben gevolgd. Dat deze landbouwtelers, die nooit als goede strijders en soldaten werden beschouwd, werden de beste soldaten in de Arabische wereld. Bij de gelegenheid van Badr waren de grootste leiders van Mekka aanwezig en ze dachten dat ze vandaag moslims zouden uitroeien. Op die dag 1000 ervaren soldaten die tientallen oorlogen hadden meegemaakt. Die dag en nacht bezig waren om deel te nemen in strijden en zwaard te heffen op de vijand. Stonden tegenover de moslims. En moslims waren maar 313 in aantallen. In sommige geschiedkundige verhalen komt ook naar voren dat een aantal van deze 313 had geen eens zwaarden in hun hand. Ze hadden enkel stokken als wapens. In deze armzalige toestand, toen profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam ging vertrekken voor de strijd, waren twee Ansari jongens die ook heel graag mee wilden. Toen heeft profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam hem toestemming verleend om mee te gaan. En Hazrat Abdurrahman bin Auf, die een ervaren strijder was, zegt dat niemand een idee heeft van de hartstochten die we op die dag hadden. Dat Allah Ta'ala heeft ons toegestaan om te strijden. Zullen we vandaag alle wraak nemen van de Mekkanen die ons zo lang hebben onderdrukt. Maar hij zegt, een goede strijder kan pas effectief zijn als de strijders aan zijn rechter en linkerhand goed zijn. Dus als hij gaat aanvallen, dat hij dan beschermd wordt van beide zijdes. Daarom worden dappere soldaten in het midden worden gezet, zodat aan beide zijdes bescherming van hun aanwezig is. Dus Hazrat Abdurrahman bin Auf zegt, met deze gedachte keek ik naar mijn weerszijde en wat zie ik? Ik zie die twee Ansari jongens aan weerszijden van mij staan. Hij zegt ten eerste zijn deze jongens uit Medina die geen goede strijders zijn en ten tweede ze zijn maar 15-jarige jongens. Wat gaan ze mij beschermen? Dus vandaag mijn hartstocht en mijn motivatie zal maar binnen blijven in mijn hart. Die zal ik niet met mijn zwaard kunnen uitdrukken.
Hij zegt, toen ik in deze gedachte was, werd van mijn rechterkant een elleboog van die jongen raakte mij en de jongen vroeg mij van wie is nou die Abu Jahl die pijn deed aan profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Ik had nog geen antwoord gegeven dat van mijn linkerkant dezelfde vraag werd gesteld. Dat wie nou die Abu Jahl is die pijn deed aan profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Ik wil vandaag wraak nemen van hem. Ik had deze gedachte niet in me opgekomen dat Abu Jahl die zo'n grote leider is van Mekka, dat hij nou omgeringd zijn door zeer sterke strijders, dat ik naar hem toe ga en hem ga doden, maar deze kleine jongens hebben daaraan gedacht. Toen verwonderde ik het sterkte van het geloof van deze twee jongens. En om aan te geven dat hoe onmogelijke gedachten jullie hebben, heb ik gezegd dat hij precies in het midden van die leger staat en gewezen naar hem toe. Hij zat op een paard, was zwaar gewapend en er waren twee sterke generalen voor hem, stonden hem voor de bescherming. Eentje was Ikrama en een was andere populaire generaal. Ikrama was op dat moment een van de beste strijders van de wereld en ze stonden met hun zwaarden voor Abu Jahl. Voordat ik mijn wijzende vinger nog naar beneden kon doen, gingen ze als een speer naar Abu Jahl toe en het leger van Kuffar wist niet wat hen overkomt. En ze hadden heel snel Abu Jahl van zijn paard af laten vallen en verwond. Een van deze jongens werd geraakt op zijn arm. Hij heeft zijn arm gehakt van zijn lichaam en ging verder. En zo werd de strijd van Badr gestreden zonder een generaal, omdat Abu Jahl verwond was. Kijk naar de verandering van de toestand van deze mensen, dat het twee kleine jongens zijn van Medina die de grote generaal Abu Jahl hebben vermoord. En Abu Jahl die gaat dood met de gedachte dat hij niet door twee sterke strijders is gedood, maar twee kleine jongens van Medina is hij neergehaald en vermoord. Dus de mensen die door de Mekkanen niet eens als soldaten werden beschouwd, toen ze profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam hebben gevolgd, heeft Allah Ta'ala die krachtig is om een zwak tot een zeer dapper persoon te maken, een gedachte wat een generaal als onmogelijk dacht, heeft Allah Ta'ala dat gerealiseerd door twee kleine jongens van die volk. De Arabieren die zo'n gevoel hadden over eerzaamheid en zelfrespect, dat een jongen die wilde trouwen met een meisje, het ging erom dat die trouwerij georganiseerd zou gaan worden, wou hij eerst het meisje zien en hij is naar de vader van het meisje gegaan om te vragen of hij het meisje mocht zien voordat hij met haar zou trouwen. Hierop heeft de vader van het meisje dat geweigerd en hij is naar profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam gegaan. Hierop heeft profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam gezegd dat het toegestaan is om voor het nikah het meisje te mogen zien. Dus hierop is hij teruggegaan naar de vader van het meisje en het verhaal verteld. Hierop zei de vader van, het zal wel toegestaan zijn, maar ik laat het je niet zien. Hiermee toonde hij zijn eerzaamheid. Het meisje hoorde het hele verhaal
En kwam plots naar buiten en zei tegen haar vader: O vader, wat zeg je? Als profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam zegt dat het toegestaan is, dan hoe kun je daarop tegen zijn? En zei ze tegen dat jonge man van: kijk, hier sta ik. Hierop reageerde de jonge man van: ik hoef je niet te zien. Ik wou juist een meisje die zo gehoorzaam is aan de profeet en Allah Ta'ala als jij. Dus kijk hoe ze door het volgen van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam bereid waren om hun zelfrespect en eerzaamheid op te offeren, dat ze niks anders voor hun ogen hadden dan het volgen van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam en Allah Ta'ala. Dus harten kunnen, dus geen regering van de wereld kan harten doen veranderen. Dat is alleen het werk van Allah Ta'ala die het kan doen. Conform de opdracht van Allah Ta'ala worden lafaarden dapper en conform de opdracht van Allah Ta'ala worden dapper lafaard. Conform de opdracht van Allah Ta'ala worden vrijgevig gierig en conform de opdracht van Allah Ta'ala worden gierig vrijgevig. Conform de opdracht van Allah Ta'ala worden ongeletterden geleerden en conform de opdracht van Allah Ta'ala worden geleerden ongeletterd. Wanneer Allah Ta'ala opdracht geeft over een volk van verniel deze, dan worden de dapperen lafaard, de sterken zwak, de geleerden ongeletterd. En wanneer Allah Ta'ala besluit over een volk dat die ontwikkeling gaat doormaken, dan worden de zwakkeren sterk, de ongeletterden geleerd, de dommen worden slim en de gierigen worden vrijgevig van deze volk. We hebben in onze levens hier vele voorbeelden van gezien. We hebben met mensen die Ahmadi worden dit gezien, dat voordat ze ongeletterd zijn en niet goed kunnen spreken, maar zodra ze Ahmadi worden, de grote geleerden en Maulwis durven niet om met hun in gesprek te gaan en met hun de discussie aan te gaan. En we hebben ook gezien dat sommige geleerden Ahmadi worden, maar ze hebben geen zuiver hart en godvrezendheid, waardoor ze ongeletterd blijven wat de religieuze kennis betreft, als ze waren toen ze niet Ahmadi waren. Hieruit blijkt dat onze kennis is niet van ons, maar juist door Allah Ta'ala verstrekt is. En dat onze dapperheid niet van ons, maar door Allah Ta'ala verstrekt is. En onze opofferingen zijn niet door onszelf, maar juist doordat wij daartoe door Allah Ta'ala in staat gesteld zijn. Als die dapperheid niet door Allah Ta'ala was gegeven, en als die kennis niet door Allah Ta'ala was gegeven, wat zou dan te maken hebben met zuiverheid van je hart en godvrezendheid? Dan zou het alleen maar te maken hebben met hoe hard je voor iets werkt en wat je daarvoor over hebt. Verder geeft het Muslim Maud een voorbeeld van een dienaar van beloofde Messias, genaamd Pira. Hij was helemaal niet slim en kon niet begrijpen wat Ahmadiyyat is. Beloofde Messias hield van hem en zijn ouders hadden hem bij beloofde Messias achtergelaten voor zijn behandeling. Beloofde Messias had hem ook behandeld. En hij werd daardoor gezond. En hij bleef altijd in de gang zitten. En na een tijd kwamen zijn familieleden om hem op te halen. En hij zei: nee, ik blijf bij degene die mij gezond heeft gemaakt. En ik ga niet meer met jullie mee. Hij bleef in de gang zitten en het halen en brengen van berichten, het dienen van de gasten en dergelijke, behoorde tot zijn taken. Maar verrichtte geen gebeden. Het geliefde Messie de eerste dacht dat hij misschien niet voor andere mensen een slecht voorbeeld zou worden. Dus hij spoorde hem aan om gebeden te gaan verrichten.
Dus een dag ging hij alle 50 gebeden doen. En het was de tijd dat hij gebed aan het verrichten was in de moskee. Gezamenlijk. En een vrouw riep hem van kom maar eten halen voor de gasten. En hij kon hem niet horen. En toen riep ze heel hard van kom maar het eten halen, want anders ga ik klachten indienen over jou. Hierop antwoordde hij terwijl gezamenlijk gebed nog bezig was. En het gebed was bij het tashahhud. Dus hij riep terug van wacht nou even. Eerst even at-tahiyatu lezen en dan kom ik. Dus Hazur zegt, dit was zijn denkniveau. Maar in die tijd was in Qadian geen postkantoor en geen treinverbinding. Dus mensen die naar Qadian gingen stapten uit bij station Bartala. En Maulvi Muhammad Hussain Bartalwi ging mensen die naar Qadian toe gingen en daar een overstap maakten, ging daar hun aansporen om niet naar Qadian toe te gaan en probeerde hun tegen te houden. Dus op een dag was Pira naar Bartala toe om een bericht te brengen. En Mohammed Bartalwi had geen andere prooi gevonden blijkbaar. Dus hij sprak Pira aan van jouw geloof is bedorven. Mirza Sahib is nauzubillah kafir en dajjal. Pira bleef hem aanhoren. Toen hij klaar was met zijn preek vroeg hij aan Pira van vertel hoe heb je mijn gesprek ervaren. Hierop heeft Pira geantwoord van ik ben ongeletterd en ik ken de beargumentatie en begrijp de discussie niet. Maar één ding weet ik wel zeker, dat ik al jaren jou hier zie komen op station Bartala en mensen proberen tegen te houden. En in deze pogingen van je zouden vele schoenen van jou versleten zijn, maar niemand luistert naar jou. Mirza Sahib zit in Qadian en toch gaan mensen aangetrokken daar naartoe. Dus er zit een degelijk verschil tussen waardoor dit is. En dus kijk wat een simpel, maar toch een oprecht en gedegen antwoord. Van iemand waarvan een denkniveau net te herleiden was uit dat voorval van namaz. Dus Allah Ta'ala vult de ontberingen aan van de mensen die oprecht zijn en met een zuivere hart hem volgen. En hij vult zaken aan en hij mist niks. En als er dapperheid ontbreekt, dan kan hij het aanvullen. Als het kennis ontbreekt, kan hij het aanvullen. Als het sterkte ontbreekt, kan hij het aanvullen. Als het gezondheid ontbreekt, kan hij het aanvullen. Als het eer ontbreekt, kan hij het aanvullen. Als de middelen ontbreken, kan hij het aanvullen. Zelfs alle schatten bezit hij. En hij geeft zijn dienaren uit deze schatten op de wijze dat men daar stil van wordt. Een keer kwam een dominee genaamd Zwemer, die de populairste in de wereld is. En was redacteur van een religieuze tijdschrift. En zo was beroemd in bijna heel de wereld. Hij had ook over Qadian gehoord en toen hij naar India kwam, nadat hij andere plekken had bezocht, kwam hij ook naar Qadian. Met hem kwam nog een dominee genaamd Gardner. Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib had hem alle plekken van Qadian laten zien. Toen was geen gemeente opgericht in Qadian. En hij lachte de situatie uit dat we hebben Qadian gezien en de reinheid van Qadian ook gezien.
en die van de nieuwe Messias. Hierop antwoordde Khalifa Rashiduddin Sahib van dit is het resultaat van de regering van de oude Messias. De regering van de nieuwe Messias is nog niet bevestigd, is nog niet gevestigd. Dus wat u hier ziet is het resultaat van de regering van de oude Messias. Hierop schaamde hij soort van zich. Hierna bezocht hij het Muslim Maud Dalano en stelde een paar vragen. En hij vroeg de vraag, wat is islamitische filosofie over verhoudingen? Hierop zegt het Muslim Maud, ik dacht dat hij probeert te vragen of ziel van Masih Nasri in beloofde Messias is gekomen. En ik heb hem gelijk geantwoord van, als u mij dat wil vragen, dan kan ik kort over zijn. Het is niet het ziel, maar de eigenschappen van Masih Nasri zijn in beloofde Messias zichtbaar geworden. En daarom zeggen we dat beloofde Messias een verhouding heeft tot de Masih Nasri. En als Muslim zegt, toen ik dit antwoord gaf, zei hij van, wie heeft tegen jou gezegd dat dit mijn vraag was? In ieder geval zei hij, dit was inderdaad mijn vraag, om dit te achterhalen. Verder vroeg hij, op wat voor plek moet een profeet komen, om zijn werk goed te kunnen doen. En toen hij dit vroeg, als Muslim zegt, ik dacht dat hij wil vragen, dat Qadian is een kleine dorp, hoe kan dit nou het centrum van de wereld worden? Hierop antwoordde ik van Nasra, waar Masih Nasri was gekomen. Dat was de kleinste dorp wat men kan voorstellen, waren 10 tot 12 huizen. En ik zei, daar kan Masih Nasri komen. En dat is de kleinste dorp wat je kan bedenken. Dus waarom niet Qadian? Hierop werd hij weer verlegen, dat zonder de vraag te stellen heeft hij zijn antwoord gekregen. Dus hij heeft in totaal 3 vragen gesteld en iedere keer heeft Allah Ta'ala mij zijn echte vraag verteld, wat hij eigenlijk bedoelde met zijn aanleidende vraag. En zo laat Allah Ta'ala zijn dienaar op de hoogte stellen van de ontbrekende kennis. Verder zegt het Muslim Maud, van Allah Ta'ala komt alles. En de kracht van een mens kan niks. Dus blijf onthouden dat totdat je gebeden verricht als een moester zijnde, dus in een toestand dat je gelooft dat geen andere persoonlijkheid dan Allah Ta'ala kan die gebeden horen, zal er geen effectief resultaat van komen. Ongetwijfeld zijn er zulke mensen op de aarde aanwezig die hetgeen wat Allah Ta'ala aan hun heeft geschonken aan andere mensen geven, maar ze kunnen alleen kleding geven. En zo heb je ook mensen die alleen bijvoorbeeld onderdak kunnen geven. En zo zijn ook mensen die door de kennis die Allah Ta'ala aan hun heeft geschonken andere mensen laten genezen. Zo zijn er ook mensen die de kennis die Allah Ta'ala hun heeft geschonken kunnen de zaak die tegen andere mensen is aangespannen, dat voor hun winnen. Maar er is geen mens in de wereld die al deze zaken in zijn hand heeft. Geen mens kan harten doen veranderen. Geen mens kan gevoelens doen veranderen. Het is alleen Allah Ta'ala die op alles zijn macht heeft. En hij kan harten en alles wat tot diepste in het hart ligt, kan doen veranderen. Dus totdat men als een moester niet gebed doet en van alle kanten teleurgesteld te zijn en met complete geloof in het gebed geen gebed doet, zal deze gebed niet worden verhoord. Maar als op deze wijze gebed wordt gedaan, komt die zeker tot Allah Ta'ala en het wordt verhoord.
Dus dit waren de hoogtepunten van de vrijdagpreek van het Muslim Maud ta'ala anhu, wat ik voor jullie heb gelegd. Dus Huzoer zegt, vandaag de dag, als wij de toestand willen veranderen, dan moeten wij voor onze Heer gaan buigen en zodanig buigen, zoals we het net gehoord hebben, hoe we het gebed moeten doen. Want hij is degene die macht heeft over alles. Hij is degene die kan helpen. Hij is degene die harten kan doen veranderen. De kracht en de macht van andere mensen heeft in zijn hand. Mogen Allah ons allen in staat stellen om zulke gebeden te verrichten. Vandaag zou de janaza van Mukarram Azim Sahib janaza-gebed zou worden verricht. Die in Shoba Ziafat actief aan het werk was. En hij heeft lange tijd in Duitsland ook actief binnen de Jamaat gewerkt. Hij is 2 à 3 dagen geleden overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zijn janaza-gebed zou worden verricht, maar doordat er problemen waren met het verkrijgen van het certificaat, is dat niet gelukt. Maar binnen een paar dagen zal janaza worden verricht in Masjid Fazl. Wanneer na alle wettelijke verplichtingen te zijn voldaan, zijn lichaam zal worden verkregen uit het ziekenhuis. In ieder geval, hij was een heel trouw en actief en hardwerkende functiehouder binnen de Jamaat. Hij had een mensdienende en menslievend geest. Mogen Allah hem hoge standaarden toekennen in de hemel. Al zijn kinderen zijn momenteel onder opleiding. Hij heeft 3 kinderen. Mogen Allah hen geduldig houden en ook zijn vrouw. En mogen Allah de ontberingen door het overlijden van hun vader zelf blijven aanvullen. Amin. कमी जो है वो अल्लाह ताला अपने फजल से ही पूरा फरमाता रहे. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.